Hier heb ik vorige week heel wat planten uitgestoken. In deze bewerkte grond zullen spontaan andere planten beginnen te groeien. Misschien zullen er ook bij zijn die ik niet zo graag heb. En daarom ga ik hier zelf planten inzaaien. Ik kies hier voor eenjarige akkeronkruiden. Boldrik, klaproos en korenbloem. Dat zijn kruiden die vroeger heel veel voorkwamen als onkruid in akkers en die nu overal verdrukt worden. Zij zorgen ervoor dat de bodem vlug zal bedekt worden. In de zomer genieten bijen van hun bloemen. En ook de vlinders en de bijen genieten daarvan. Vooraan in de tuin heb ik zo'n hoekje in de herfst ingezaaid met vergeetmenietjes. Staat volop in bloei nu. Heb je ook ergens een stukje onbewerkte naakte grond liggen? Zaai er nog vlug wat akkeronkruiden in. En je herstelt mee een mooi stukje natuur.